We stonden hier bij een ijsbaan die een periferie online is, bij de onlis van Centraal As. Toen de meesten zeiden van, wat een mooie ijsbaan je daar lezen. En als het heel ken wel waar ik een marathon hierin heb. Ja, dat dan slag het als eerste van Nederland. Ja, dan stond er een Grutske Borgmaster. Ja, de ambitie wie grut inderdaad. De ijsbaan lijntjes zuur krekt. Hing je toch van, nou, dat is te ambitieus of vind ik alle vertrouwen erin? Nee, ze zijn net te ambitieus, want ik weet hoe ze erbij lezen. Ik weet hoe de baan erbij leidt. Ik weet hoe knappe en toeke vereniging we hebben. Dus dat het komen zou, dat wist ik zeker. Maar wanneer wist ik net. En dat we nou de eerste zijn in Nederland, ja, dat maakt het extra mooi. Je hoeft net 4 te reizigen. De gemeentehoers is je vlak achter, dus je kunt zij een oerstekken. Is het een opstekker voor burger en voor de gemeente op zich? Ja, een opstekker voor het Tjekse deel, een opstekker voor Burgum, maar ik denk ik voor Friesland. Want wij zijn toch wel de provincie waar het IS in de genen zit. Al sterrentocht, hoe je maar aan te herinneren, het jet bij Friesland. Dus in die zin vind ik het machtig mooi. En dan dat Burgum dan is, dat vind ik extra mooi. En als krioeltje van de meesten, om jou weer zo'n barst het los, dan moet je nog van alles gebeuren. Het zal flink druk wezen. Zul je er zelfs ook even bij wezen? Ja, natuurlijk ben ik erbij. Ik heb een gasten bij me. Om 11 zo aan de Frali en om 11:08 de Mali. Ja, prachtig dat het gebeurt. En wij zijn natuurlijk heel actief op hoe komt het met het verkeer. Want er komen protte meesten op ouw. Daar ben we ook op inrichten. Het zal natuurlijk hier en daar echt wel kniepen dadelijk in het dorp. Dus mijn oproep richting de meesten is. Meesten die het in de buurt waar je kom alsjeblieft op de fiets. Je bent welkom, maar kom dan op de fiets. Zodat meesten die fitter bij komen dat die met de auto ergens hun auto kwijt kennen.